Ja, dat is een geweldig bericht die ik juist kreeg van Sander de Rauwe. We hebben dat al heel lang op de agenda proberen te zetten. Net alleen wij, ik de provincie. Het is ook regelmatig in het overleg met de provincie en met de minister aan de orde geweest. En dan komt het toch los. Wethouder Bede Winter is uit de schroeven en begrijpelijk, want de Skasterie in Brege is al jarenlang een kniepenpunt in de A6 tussen de Jouwer en de Lemmer. Simmerdijs binnen er geregeld lange files. Ja, komt u maar. Zo verneemt ik Bregewachter Dirk Vlieger. Een aquaduct dat al jarenlang op praat wordt, is nevens hem dan ook net meer dan logisch. Ja, daar heb ik wel wat gelijk in natuurlijk. Dit is niet meer van deze tijd. Als je in Sneldiek daar in één keer voor een bregen staan. En dat merken wij dan ook wel eens dat ze 7 trooien en de boom eruit jij of ze vluggen bovenop elkaar. Het nieuwe aquaduct staat plan tussen 2020 en 2028. Maar de gemeente Skastland wil de onlis naar voren heljen. Vooral om te combineren de rotonde bij de Jouwer ompakt wordt. Alle werkzaamheden zullen dan ontsluitend uitgevoerd worden kunnen, maar... Daarvoor is een voorfinanciering nodig van de provincie. De provincie heeft altijd zei, wij zijn wel bereid tot voorfinanciering, maar dan moeten we wiswijs dat het geld bij waarom komt van het Driek. Nou, wat de berichten die ik nou gekregen heb van via Sander de Rauwe binnen, dat roen is. Dus in die zin is het denk ik geen belemmering meer voor de provincie om het voor te financieren. Voor het verkeer is het dus mooi, een aquaduct, maar het is ook jouw breedwinning. Dus ja, hoe steen je er dan in? Ja, nou ja, zo hier dan ben ik en is voor mij klaar. Maar ik heb nog jongere collega's, dus ja, daar is net zo leuk voor denk ik. Maar ja, misschien kennen die dat aquaduct wat omvegen dan. Hè.